Stel je voor, je krijgt de kans om een kijkje te nemen in de toekomst. Zou je dat dan doen? Ja of nee? En zo ja, wat zou je dan willen weten? Laat het me weten in de comments. Wat super leuk dat jullie er zijn. Welkom bij een nieuwe video. Het is oktober. En dat betekent voor mij natuurlijk een super toffe maand. Een maand waar ik eigenlijk het hele jaar zowat naar uitkijk. En dat is namelijk Halloween maand. Ik ga deze maand volop Halloween tutorials voor jullie maken. En ik heb er onwijs veel zin in. Ik heb ook zo'n vermoeden dat er best wel veel van jullie zijn die ook ontzettend veel uitkijken naar Halloween. En die ook heel erg veel uitkijken naar alle Halloween tutorials. Dus ik ben er echt super enthousiast over en ik hoop natuurlijk dat jullie dat ook zijn. Om het spits af te bijten heb ik deze waarzegster look gemaakt voor jullie. Het is een beetje glamorous, toch ook wel een beetje dark, maar ook wel weer sexy. Ik wou echt dat ik niet iets van een lampje heb hier thuis. Ik heb er eentje, maar die heb ik pas geleden weggegooid. Ook omdat de batterij het niet meer deed. Super jammer, want anders had ik allemaal toffe beelden kunnen maken in het donker. En zo'n bol die dan licht geeft. Maar ja, helaas, het had niet zo mogen zijn. In ieder geval, als je dit wilt gaan maken als kostuum, dan zou ik zeker zo'n acrylbal kopen. Dit is zo'n kerstbal die je kunt vullen met iets wat je zelf wilt. Ik heb deze gekocht bij de knutselwinkels, zoals Pipo's. En deze kun je volgens mij ook wel vinden bij van die 1 euro shops. Dus neem daar zeker een kijkje. Want hoe tof is het als je van die lichtjes hierin zou doen en dan tijdens Halloween nacht met zo'n bol over de straat loopt en mensen vraagt of ze hun toekomst willen voorspellen. Dit is natuurlijk de allereerste video van oktober, dus ook de allereerste Halloween video. Mocht je benieuwd zijn naar andere looks die ik eerder heb gemaakt, ik heb op mijn YouTube kanaal een hele playlist met al mijn extreme make-up looks, dus neem daar zeker een kijkje. Sorry voor deze lange intro, maar dat komt omdat dit de allereerste Halloween video is. Ik ben zo excited en ik hoop dat jullie dat ook zijn. Ik zou zeggen, pak er iets lekkers bij, een kopje thee of koffie en dan gaan we nu meteen beginnen. Nu het herfst is en kouder begint te worden, vind ik het fijn om extra aandacht te geven aan mijn huid. Skincare die ik op dit moment aan het uitproberen ben is de Youth Serie van The Body Shop. Ik gebruik als eerste het serum, daarna de dagcreme en als laatste de oogcreme. En dit breng ik allemaal gewoon aan met mijn vingers. Voor de make-up ga ik beginnen met de NYX Honey Do Me Up Primer. En deze is bijna op zoals je kunt zien, want het is echt mijn favoriete primer. En ook dit verspreid ik over mijn hele gezicht met gewoon mijn vingers. Vervolgens breng ik de Fit Me Foundation aan van Maybelline. En op dit moment past de kleur 250 echt perfect. Om het te blenden gebruik ik mijn Beauty Blender en met een deppende beweging blend ik de foundation in mijn huid. Om je gezicht te highlighten kun je een concealer gebruiken. En ik gebruik de Tarte Shape Tape in de kleur Light Neutral. En dit breng ik aan onder mijn ogen, mijn voorhoofd, neusbrug, cupidoboog en mijn kin. Alles wat je highlight zal optisch meer naar voren komen te staan. En dit blend ik vervolgens ook weer uit met mijn Beauty Blender. Om te voorkomen dat het in mijn lijntjes trekt en om ervoor te zorgen dat de basis goed blijft zitten, ga ik alles afpoederen. Hiervoor gebruik ik de losse poeder van Make Up Revolution. En als eerst doe ik dit onder mijn ogen met mijn Beauty Blender, omdat het daar als eerst gaat creasen. Dan neem ik een schuine kabuki kwast en daarmee duw ik de poeder als het ware in mijn huid. Wees ook zeker niet te bang om een lekkere dikke laag poeder aan te brengen. Dit kun je namelijk laten intrekken en alle poeder die je te veel hebt, die kun je later weer weghalen. Tijd voor de wenkbrauwen en vul je wenkbrauwen gewoon in zoals je dat normaal gesproken zou doen. Voor deze look ga ik veel paars en fuchsia kleuren gebruiken, maar jullie kunnen natuurlijk iedere kleur kiezen voor deze look. En dit gevoel kennen jullie vast wel en dat is namelijk het gevoel wanneer je voor het eerst een nieuw product kunt gaan gebruiken. Om de crème aan te brengen gebruik ik deze kleine blending kabuki kwast van NYX. Voor zo'n gekleurde crème basis werken dit soort kwasten naar mijn mening het fijnst. En zoals je ziet is het super gepigmenteerd en dit breng ik nu aan op mijn voorhoofd en als een soort van contour bij mijn wangen. Als je niet weet waar je dit precies moet aanbrengen, kun je je wangen naar binnen zuigen. Dan zie je een soort van kuiltje ontstaan van je oren richting je mondhoeken en dat is dus de lijn die je moet volgen. Maak lichte, ronddraaiende en deppende bewegingen om het aan te brengen en voor een mooi geblende rand. Ook vond ik het tof om mijn hals gekleurd te maken. Hierdoor komt je kaak trouwens ook heel erg mooi uit en ik blend de kleur vervolgens naar beneden. Met de paarse kleur ga ik wat kleurvariatie toevoegen en dit doe ik tegen mijn haarlijn aan. En ik was erachter gekomen dat je dit het best kunt aanbrengen met alleen een deppende beweging, omdat je anders de onderliggende laag weer wegveegt. Ja, en dat is natuurlijk zonde. Omdat dit een crème is, moet je het ook weer goed afpoederen. Hiervoor gebruik ik deze translucent powder en een grote ronde poederkwast. Dit breng ik aan met een hele lichte beweging.
Nu neem ik het nieuwe Steam palet van NYX van de Machinist serie. En met een blending brush neem ik als allereerst de lichtroze oogschaduw. Deze breng ik aan boven mijn crease. En ondanks dat je het bijna niet ziet, is dit wel super belangrijk. Want de eerste laag zal er namelijk voor zorgen dat de oogschaduw die je daarna aanbrengt gemakkelijker te blenden zal zijn. Van het Midnight Chaos palet neem ik de matte paarse oogschaduw. En deze breng ik aan in mijn crease. En blijf net zo lang kleine rondjes draaien totdat alles mooi geblend is. Dan neem ik weer het Steam palet en daarvan neem ik de paarse shimmer oogschaduw. En met mijn Sigma E25 kwast duw ik dit op het buitenste gedeelte van mijn ooglid. Dit blend ik vervolgens in een soort van driehoekje en een klein beetje naar binnen in mijn crease. Ik dip mijn kwast opnieuw in de oogschaduw en breng dit nu opnieuw aan, maar dan bij mijn binnenste ooghoekje. Eventueel kun je hier en daar nog meer oogschaduw toevoegen om de dekking wat beter te maken als dat nodig is. En wat ik over heb op mijn kwast, dat blend ik in mijn crease van mijn binnenste ooghoekje naar mijn buitenste ooghoekje. Dit is het verschil en doe dit nu natuurlijk ook bij je andere oog. Met een klein oogschaduwkwastje met korte haartjes breng ik dezezelfde kleur ook aan op mijn onderste wimperrand, waarbij ik het middelste gedeelte oversla. Nu gaan we de look donkerder maken en dit doe ik met een ronde oogschaduwkwast en deze zwarte oogschaduw. Breng dit heel voorzichtig aan met voornamelijk deppende bewegingen en hiermee maak ik mijn buitenste en binnenste ooghoekje dus donkerder. En onthoud, je kunt het veel beter langzaam opbouwen dan in één keer te veel. Dus breng ook telkens steeds iets meer aan als je de look donkerder wilt maken. Voor mijn binnenste ooghoekje gebruik ik trouwens een nog kleiner kwastje om het heel precies aan te kunnen brengen. Alles wat ik over heb, breng ik aan in mijn crease. En eventuele fallout kun je wegsweepen met een waaierkwast. Nu neem ik zo'nzelfde crème color van NYX in een gouden kleur. Hiermee gaan we het middelste gedeelte van ons ooglid inkleuren en hiervoor kun je gewoon je vinger gebruiken. Neem nu je favoriete eyeliner en maak nu een super grote winged eyeliner. Ik begin altijd met het staartje van de wing en trek vervolgens de eyeliner van buiten naar binnen over mijn ooglid. Voor mijn bovenste wimperrand gebruik ik een zwarte mascara en voor mijn onderste wimpers leek het dus leuk om deze gekleurde paarse mascara te gebruiken. Dan neem ik de Essence Glitter Drops van de Dancing on the Milky Way collectie. En deze breng ik aan met mijn vingers en een deppende beweging op de delen die ik roze heb gemaakt. Van de NYX Midnight Duo Eyeliner neem ik de glitterkant en die breng ik aan onder mijn wing. Op mijn voorhoofd wil ik versiering maken als een soort van kralenpatroon. En dit kan ik heel gemakkelijk maken met de That's the Point eyeliner van NYX. Hiermee kun je de bolletjes als het ware gewoon heel gemakkelijk op je voorhoofd stempelen. Daaroverheen breng ik nog wat van de Midnight eyeliner aan voor een extra shiny effect. Bij de Action had ik allemaal rhinestones gevonden. Deze ga ik nu onder de grote bolletjes plakken en ik gebruik een mastix om deze vast te plakken. Daarna ga ik highlighten en hiervoor gebruik ik het Moonchild palet van Anastasia Beverly Hills. Ook wilde ik nog wat glitters aanbrengen onder mijn ogen in de vorm van een langwerpige driehoek. En hiervoor gebruik ik mijn glitter primer en om de glitters zelf aan te brengen vind ik het heel fijn om een blendingkwast te gebruiken. Daarmee kun je namelijk een soort van mooie overloop creëren. Als dat helemaal af is breng ik ook hier dezelfde rhinestones aan en teken ik het kralenpatroon met de twee eyeliners. Inmiddels is mijn mascara ook wel droog, dus breng ik nu mijn nepwimpers aan. En zoals je kunt zien maken de nepwimpers deze look ook echt helemaal af. Althans, dat vind ik. Voor mijn lippen heb ik besloten om een donkere look te maken. Eerst omlijn ik ze met een donkerblauw oogpotlood. Daarna vul ik ze in met de nieuwe lippenstift van NYX in de kleur Doom. En als topper vind ik de Midnight Chaos lipgloss in de kleur Cosmic Rain er echt super mooi bij passen. Afhankelijk van je outfit vind ik het heel erg tof om ditzelfde kralenpatroon te herhalen op je hals. En ja, het kost even tijd, maar echt waar, dan heb je ook wat. En natuurlijk kun je je eigen draai aangeven. Je hoeft natuurlijk niet de kleur paars te kiezen als basiskleur. Je kunt iedere kleur kiezen die jij mooi vindt. Ik ben heel erg benieuwd of jullie wel of niet je toekomst zouden laten willen voorspellen. Ik denk niet dat ik het zou willen weten. Ook al zou ik de kans hebben. Ik vind het gewoon leuk dat het leven zo'n grote verrassing is. En dat je eigenlijk nooit weet hoe het zal lopen. Ja, soms is het wat minder leuk. Maar over het algemeen ben ik daar eigenlijk wel heel erg blij mee. Maar laat weten in de comments hoe jij hierover denkt. Kun je nou niet wachten
wachten om alle andere looks te zien, neem dan zeker een kijkje in mijn afspeellijst van al mijn vorige Halloween en extreme make-up tutorials. Die kun je vinden op mijn YouTube kanaal, maar ik zal de afspeellijst hiernaast plaatsen met nog een andere video die misschien ook leuk is voor jou. Ik wil jullie ontzettend bedanken voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Vergeet niet om mijn Instagram te bekijken en te abonneren op mijn YouTube kanaal. En dan zie ik je hopelijk weer bij de volgende video.